Het is gewoon een avondje theater op het puntje van je stoel. Hitchcock klassieker. Ik denk dat er iets op ons te wachten staat. Het wordt het debuut, ook het toneeldebuut van Samen. Dat wil ik meemaken. Dus ik ben blij dat ik erbij ben. Daarvan verwacht ik wel dat het van een toneel af zal spatten. Ik weet dat dit soort stukken vereist opperste concentratie. Dus ik vind het vooral nu al ontzettend knap dat ze dit überhaupt doen. Ze horen gewoon ook thuis op toneel. Dus ik verwacht alleen maar een geweldige middag. Beiden zijn ontzettend goede acteurs. Ze zijn natuurlijk ontzettend goed op elkaar ingespeeld. Dat gaat bij zo'n verhaal zeker helpen. Suspense brengen op het toneel is best moeilijk. Maar ik verwacht er veel van. Ik vond het echt heel erg leuk. Het decor ook ziet er fantastisch uit. De acteurs kennen we goed en weten ook dat die vaker samenspelen. Dat ze elkaar privé ook nog wel eens zien. Maar dat het dan toch lukt om mij mee te nemen in het verhaal en dat je dat een beetje vergeet. Dat vind ik wel knap. Het zat heel goed in elkaar en het bühnebeeld vond ik ook fantastisch gedaan. Echt waar. Qua vormgeving erg gestileerd. Ook de moord erg gestileerd, wat ik wel te gek vind. Oh, ik vond het zo spannend en grappig tegelijk. Ja, er zaten heel veel komische momenten in wat ik niet had verwacht. Ja. Ik ben echt goed geëntertained vanmiddag. Erik is natuurlijk de spil van qua verhaal. Dat doet hij met verven en echt geweldig. Het is anders natuurlijk dan een film. Maar in dit geval blijf je toch tot het einde denken, komt hij ermee weg? Decor vonden we ook echt heel erg mooi. En hoe het met licht is gespeeld en zo. En het is natuurlijk heel leuk als je ziet dat acteurs ook heel veel plezier hebben op het podium. Want dat stralen ze uit en dat neem je ook mee. Je moet eigenlijk gewoon zelf komen kijken en dan kun je het goed beoordelen.